Hoe kan je weten dat een jong diertje voor de fok goed en correct is? Ja, eigenlijk heb je al de raskenmerken. Bijvoorbeeld als ik nu een hertigheid neem, bijvoorbeeld, die moet mooi bruin op de rug zijn, die moet een mooie zwarte aalstreep hebben, die moet een masker hebben eigenlijk. Er zijn een deel raskenmerken die elk dier moet hebben, maar daarnaast heb je eigenlijk ook de bouw van het lichaam. En dat is eigenlijk ook zeer belangrijk. Wanneer je eigenlijk al een geitje hebt eigenlijk dat goed breed gebouwd is, dat een lange ruglijn in heeft, een schuin kruis, een hellend kruis, dan kan je eigenlijk al zeggen, ja, dat is een dier met toekomst. En zulke dieren worden dan natuurlijk ook van voor geplaatst eigenlijk. De beste staan van voor.